Ik weet niet wat hier is gebeurd, maar volgens mij groeit er gewoon onder de grond, groeit er gewoon een enorme berg of zo, met een grote punt erop. Welkom dames en heren bij een nieuwe aflevering van No Limits 2. We gaan in deze aflevering natuurlijk weer meerdere achtbanen bestrijden tegen het onrecht en het kwaad. En de allereerste achtbaan is opgestuurd door Timo Co. We hadden namelijk de vorige aflevering afgesloten met een van zijn achtbanen, zijn treinritje door de natuur. Maar dit keer is het wel een achtbaan en die heette Hestia. Hij zegt, ik heb twee projecten in No Limits voor jou gemaakt. De eerste is een achtbaan met veel scenery en de andere is een treinreis. Dus we doen dit keer de achtbaan met veel scenery. Ik ben benieuwd jongens en meisjes. Dit is dus de Hestia. En het ziet er inderdaad al heel kleurrijk uit. Timo Co stuurt altijd achtbanen. Hij komt bijna in elke aflevering voor. Omdat hij gewoon heel veel mailtjes opstuurt. En als ik dan net een achtbaan van hem klaar heb, dan komt er alweer een nieuw mailtje. Nou, in ieder geval, ik werk van onder naar boven. Dus zeg maar de oudste mail naar de nieuwste mail. Dus iedereen komt een keer aan de beurt. Wees niet bang dat elke keer Timo Co aan de beurt komt ofzo. We gaan naar de eerste afdaling. Naar beneden met ruim 89 kilometer per uur. Ik weet dat Timo eigenlijk houdt van zulke snelle snelheidsduiveltjes eigenlijk. Hij heeft weer heel mooi gewerkt met die rots. Dat doet hij ook heel goed. En ik vind eigenlijk elke achtbaan die hij stuurt is altijd gewoon hartstikke goed gedaan. Hartstikke correct. Weinig over te zeggen. Eigenlijk is het alleen maar genieten voor mij gedurende de hele rit. En ik hoop voor jullie ook. Want ik vind het fijn om dit te doen voor jullie. En ook voor mezelf. Want ja, weet je, het is gewoon hartstikke leuk om de achtbanen te bespelen eigenlijk. En ook te genieten van die mooie omgeving. Dan moet je kijken. Overal waar je kijkt heeft die natuur gemaakt. Op de bomen, of op het bomen op de rots in ieder geval. Struikjes hier en daar. Het ziet er echt als een soort decor heeft hij het gemaakt. Hartstikke vet. Ik wilde eigenlijk gewoon overheen vliegen. Puur omdat het zo'n prachtige omgeving is. Met water wat de hemel door heeft laten stromen naar achter. Moet je kijken. Ongelooflijk. Ja, echt topkwaliteit wat Timo levert. Ik ben benieuwd naar de andere achtbanen. Want er zijn natuurlijk meer mensen die achtbanen opsturen. Het volgende mailtje is van Thijs Blaas. En hij zegt tegen mij, hoi Vincent, ik hoop dat jij Castellan wil spelen. Hij heeft gewoon helemaal geen bericht in zijn mailtje. Dat is jammer. Daar kan ik niks voorlezen. Nou Thijs, in ieder geval bedankt voor het opsturen van je achtbaan. We gaan hem gelijk even testen. En als je hier ziet, dan zitten wij ook gelijk in het spel in een soort van arena met een heuveltje. Ik weet niet wat hier is gebeurd, maar volgens mij groeit er gewoon onder de grond. Groeit er gewoon een enorme berg of zo, met een grote punt erop. Jeetje jongens, kan ik hier mijn ei mee kapot slaan als ik zeg maar een eitje wil klutsen? Dan moet je altijd zo'n gaatje prikken. Oh nee, zo'n gaatjes prikken. Als je een eitje gaat koken, weet je wel. Niet als je hem kapot wil maken. Nee, je moet hem dan doe je zo'n gaatje erin prikken. Geniaal. Nou, daar is die berg dus voor bedoeld. In ieder geval, we gaan zitten op de plek van deze achtbaan genaamd de Castellan. Castellan, dat klinkt best wel een leuke naam trouwens. Oké. Oh, hij vertrekt al gelijk. Ik druk een paar keer op E. Dan zitten wij op het stoeltje namelijk. 4 keer op E klikken geloof ik. En dan vertrekken wij vanaf het station. Hij heeft weer de ondersteuning. Weer net als de vorige achtbanen die hij heeft opgestuurd. Die plaatst hij altijd door de achtbaan heen. Ik weet niet hoe dat komt. Misschien een soort foutje of zo. Maar in ieder geval, ik zeg het ook elke keer in de afleveringen. Let daarop. Maar we moeten maar gewoon negeren nu, weet je wel. We moeten het gewoon negeren, maak het uit. Het is gewoon zijn stijl van bouwen. Ik ben gewoon heel benieuwd naar de achtbaan, de Castellan. Leuke kleurtjes. Een soort van poepbruin met luchtblauw. Ik noem maar even wat. We gaan recht naar beneden. Hoppakee. Met ruim 86 km per uur gaan we naar het eerste heuveltje. We gaan een keer niet over de kop. Dat is ook wel eens een keer leuk. Maar misschien dat we nu wel... Yes, hoppakee jongens. Heerlijk. Dat hoort altijd bij achtbanen. Die hoeven niet altijd over de kop als je ze vet wil maken natuurlijk. Maar het leukste is als je natuurlijk een beetje spectaculair maakt. En halen we ook dit heuveltje? Ja, net. We verliezen wel veel speed nu. Dus ik hoop nu dat hij ook het volgende heuveltje gaat halen. Want het is allemaal een beetje kili-kili. Maar we halen dit ook zeker weten. En we gaan door naar het volgende. En dat is langs die bergen naar de finish. Een beetje scherpe bocht. Maar gewoon een leuke achtbaan. Leuk gedaan Thijs. Ik doe het je niet na. In ieder geval leuke omgeving, leuke boompies. Misschien had je wat variatie kunnen doen in de bomen. Het is net alsof je een soort van hekwerk om de achtbaan heen zet, zeg maar. Dat vind ik zonde. Je had misschien nog een beetje meer tijd erin kunnen besteden. Of eraan kunnen besteden. Maar in ieder geval wel een leuke coaster, de Castellan. We gaan door met de volgende. Deze is opgestuurd door Rick van de Beek. Hij zegt, hallo Vincent, ik heb een achtbaan voor jou gemaakt. Ik hoop dat je hem leuk gaat vinden. Veel plezier in het bestrijden. Nou, ik ben benieuwd, Rick van de Beek. We gaan het doen. Het is een soort van boosterbike idee als ik het zo zie. En boosterbikes zijn natuurlijk heel vet. Het heet in ieder geval de Dragon.
En we zitten inderdaad op die motortjes. En we kunnen ook naar de snelheidsmeters kijken. Nou, die gaan niet heen en weer helaas. Dat hadden we eigenlijk wel bijgemoeten. Misschien de No Limits 3 als die natuurlijk ooit komt. Ik denk het eigenlijk wel. Wordt afgeschoten met ruim 70 km per uur. Dat is een mooie snelheid. Gaan we hier natuurlijk een bochtje langs die mooie omgeving. Leuke bergen. Ook hier nou wat bosjes en wat boompies. Gaan we langs de boom. In een soort spiraal naar beneden. Komen we langs de berg. En gaan we weer richting het station. En ik denk dat we bijna bij het einde zijn. Nee, we gaan nog door naar achter. Dat is leuk. Oh, daar was het station. Ik had het niet goed gezien. Gaan we over het water. Wow, dat was best wel een dreun van een heuveltje. Ik weet niet of die... op zich, het voelde als een dreun. Maar ik zag niks in de G-kracht in het rood. Dus het zal allemaal goed zijn. Maar dit heuveltje even naar kijken. Dat was best nog wel een soort klap hier op een of andere manier. Ja, ik weet niet hoe dat komt. Maar het voelde aan als een klap. Maar in ieder geval wel een toffe achtbaan. Ik vond hem leuk. Dus Rick, bedankt voor het opsturen. En we gaan door naar de volgende. En Rick heeft de volgende achtbaan ook opgestuurd. Hij zegt, hallo Vincent, ik heb een achtbaan voor je gemaakt. Hoop dat je hem leuk gaat vinden. Het is een achtbaan met veel snelheid. Rick van der Beek. Nou Rick, de vorige achtbaan met die boosterbike eigenlijk heb ik ook van genoten. Dus ik denk dat dit ook wel helemaal goed gaat komen. Dit is wel de Speedy. En deze achtbaan draait om snelheid. En als ik het zo zie, dan kan ik het al inderdaad zien dat deze achtbaan gaat om de snelheid. Want hij is echt ontzettend hoog. Ik ben benieuwd. Worden met 16 kilometer omhoog opgetakeld. Dat is een mooie snelheid. Dan zijn we namelijk snel boven. Nou, ook weer met die bergen heeft hij mooi gewerkt. In ieder geval niet van die puntbergen. Dat is altijd belangrijk dat je gewoon mooie gladde bergen maakt. En in ieder geval aan de andere kant heeft hij wel weer met boompjes gewerkt. Zie ik hier en daar gewoon neergezet. Ik zie daar een spiraaltje. En daar is in ieder geval het einde van de achtbaan. Maar laten we eerst beginnen met het begin. En dat is de eerste afdaling. Ik denk dat deze wel 90 tot 100 kilometer zeker wel gaat halen. Hij haalt in ieder geval de 123 kilometer. Dat is lekker snel voor dit duiveltje. Dan gaan we naar de volgende drop. En die halen we zelfs ook met 112 kilometer per uur. Dat gaat heerlijk jongens. Dat gaat lekker. Gaan we weer naar beneden. Doe me een beetje denken aan de Goliath. Maar die gaat natuurlijk volgens mij maar twee dalingen geloof ik. Gaan we naar bochtje. Gaan we onder de achtbaan door. Met wat slalommetjes. En nu zal die natuurlijk wel richting het einde gaan. Maar niet voordat we natuurlijk ook wat spiraaltjes hebben gehad. En dit is wel een hele grote trouwens. Kan je een beetje midden kijken. Heeft hij wat boompjes bij elkaar neergezet zie ik. Nou ja, deze achtbaan gaat eigenlijk zo weinig mogelijk over de kop. Maar het draait gewoon om snelheid. Inderdaad wat hij al zei in de mail. Dus hier en daar wat airtime natuurlijk. Dat hoort erbij met zo'n snelheid. Nou, hier nog een daling. En dan gaan we in spiraal. Een grote spiraal weer om die bomen heen. Hartstikke leuk zo. Gaan we omhoog. En dan komen we aan bij het einde. En natuurlijk belangrijk bij zo'n snelle achtbaan. Dat je een flinke lange gedeelte hebt voor de remmen natuurlijk. Want ja, hoe langer je dat maakt. Hoe minder hard het er waarschijnlijk ook aankomt natuurlijk. En een bochtje. En dan komen we hier aan bij Le Raymond. Kijk eens, perfect afgeremd. Heel goed. We komen met 30 km per uur het station binnen. En dan worden we nog netjes afgeremd naar hier zo. Oké, dit vond ik een leuke achtbaan. Ik vond hem beter dan die vorige zelfs. En gewoon zat gewoon goed in elkaar. Leuk gedaan. We gaan door met de laatste. Sebastiaan. En hij zegt, hoi Vincent, een klein projectje tussendoor. Ik heb een beetje gekloopt met de Custom Scenery. En dit is het resultaat ervan. Niet een grote achtbaan, maar het draait een beetje om de Custom Scenery. Let wel op, de Custom Scenery is niet door mij zelf gemaakt. Dus hij heeft eigenlijk gewoon geïmporteerd en gebruik van gemaakt. Nou, ik ben benieuwd. Dit is in ieder geval zijn creatie. En het ziet er heel apart uit, want het lijkt er net een beetje... Oh, ze zweven ook allemaal, die bomen. Ik weet niet of dat zeg maar de bedoeling was. Maar de achtbaan vertrekt al. Oei, daar wou ik eigenlijk al instappen. Nou, laat ik dat gewoon doen. Heel mooi gedaan, stationnetje. Gaan we vertrekken met de eerste afdaling van de... Hij heet gewoon de 2. Oké, het lijken net echt van die Lego-bomen eigenlijk. Heel apart. Hebben we hier een looping... Dit ziet er echt heel bijzonder uit als je het mij vraagt. En dan gaan we naar de volgende looping. Hoppakee. Heel aparte layout. We hangen zo wat vast. Wat? We... Nee. Nee, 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 nee. Gaan we terug? Oh mijn god. Nee, dit is... Oh, dat is zonde, jongens. Dit is zonde. Test altijd je achtbanen, jongens en meisjes. Altijd testen van tevoren. Want anders ga je dit krijgen. Je gaat dit gewoon krijgen. Wat jammer nou. Ik had er best wel graag in gewild eigenlijk. Oké, we gaan eens kijken hoe die ging. Had je daar een looping? Ging je daar met een spiraal omhoog? Ging je onder de glijbaan, onder de achtbaan? Dat was een kleine layout trouwens. Maar ik vind die Custom Scenery wel heel tof gedaan. Alleen het zweefde allemaal boven de grond. Ik denk dat er iets verkeerd is gegaan of iets mis. In ieder geval, het ziet er wel leuk uit. Jammer dat hij het niet doet en dat hij het niet haalt.
Maar ja, ik kan er niks aan doen, helaas. Dit was de aflevering van No Limits. En als ik een keuze moest maken, dan is dat natuurlijk de allereerste achtbaan van Timo Cody die heeft opgestuurd. Laat vooral in de comments weten welke achtbaan jij best vond. En tot de volgende keer in een nieuwe aflevering van No Limits 2, waar we natuurlijk weer meer achtbanen gaan bestrijden tegen het onrecht en het kwaad. Achtbanen die door jullie zijn opgestuurd. Doei doeg!